Of als jullie weer kijken naar mijn kanaal, Killer. En dit is de eerste video van de comeback van hem. Strike 2 to Monarch. We're in. Activate tracking. Roger that, Strike 2. Tracking activated. Good luck out there. Over. Solid copy. Strike 2 out. Through here. Watch the edge. Careful. Contact. Take him out. On your go. Ik maak een hatch. On me. Move into cover. Nu. Oké, kom maar op terrein. Take him out. Strike 2 to Monarch. Target eliminated. Okay. Confirm extraction location. Over. Rustig, rustig. Hold up. Come on. Oké, kom maar op, Maxie. Hier, hop. Let's go. Thanks. Kom. Maar ik kan me zo raar voelen. Contact. Strike 2, this is Monarch. Advance to extraction point B. Over. You heard him. Come on. Wat? Ja. Dat is goed. That's what I'm talking about. Goed, jongen. Dat doet ze niet, sorry. Dat gaat alles heel goed. I gotta reload. Here we go. Let's all ride out of here. Get in the goddamn boat. Ga naar de boot, ja. Let's get out of here. We've got company. Keep on firing. Shit! Chopper! More incoming. Keep them off us. Hang on. Keep on firing. Goddammit. I think we're in the clear. Oh shit! Hit it. Strike 2. Backup is on the way. Hold tight. Over. Ik kan dit nog halen. Als ik het niet overleef, zeg het tegen mijn vriend. Zeg het tegen mijn vriend, Piepa, lieve, als ik het niet overleef. Strike 2 to Monarch. We need backup now. Wacht, 15 mensen. Ja, hij heeft het overleefd. Oh, We're in the ja. clear. Lekker. Goed. 3 sterren assenbel. Tot de volgende keer, jongens. Misschien maak ik een nieuwe.